Werknemers van een aluminiumfabriek in Vlissingen-Oost volgens een oud-medewerker jarenlang blootgesteld aan kankerverwekkende stoffen. Hij deed het werk al 30 jaar en zo erg als bij Century had hij het nog nooit meegemaakt. En verder in deze Zeeland nu. 3-daags festival eindelijk weer van start. En speurtocht naar ontsnapte dieren. Goedenavond. Een oud-medewerker van het bedrijf Century in Vlissingen-Oost zegt dat daar jarenlang een onveilige werksituatie is geweest. Medewerkers zouden zijn blootgesteld aan giftige dampen nadat een luchtzuiveringsinstallatie werd vervangen. Na jarenlang klagen kreeg de medewerker uiteindelijk gelijk van de arbeidsinspectie. Century Aluminum in Vlissingen-Oost maakt onderdelen voor de aluminiumindustrie. In de zogenaamde pastafabriek is het van belang dat de dampen van de fabricatie worden afgevoerd. Volgens een oud-medewerker die anoniem wil blijven, ging het een aantal jaren geleden mis toen een nieuw afzuigsysteem werd geplaatst. Dat was in 2017. En die airco die stond er nog maar net. En toen werd het van de een op de andere dag werd het hartstikke stoffig in die meetkamer. De nieuwe situatie leidde tot klachten. Pijn in mijn keel en op een gegeven moment kreeg ik heel veel hoesten. En die klachten hielden op zodra je klaar was met je werk, toch? Zodra je weer een tijdje uit die fabriek was. Als ik op vakantie was of ik was klaar met werk, dan werden mijn klachten daarna minder. En op het moment dat ik weer ging werken, nam mijn klachten weer toe. Dus het was elke keer op en af. Dus werd het bureau Consens ingeschakeld. Een arbeidshygiënist legde het een en het ander bloot. 2 medewerkers melden dat sinds de vervanging van het klimaatsysteem de kamer veel stoffiger is. De roosters in de operatorkamer en in de naastgelegen schaftruimte zijn zwart van het stof. Op de eettafel in de schaftruimte ligt zwart stof. Hij deed het werk al 30 jaar en zo erg als bij Century had hij het nog nooit meegemaakt. Dus moest er volgens Consens iets veranderen. Zorg dat alle productieprocessen goed omkast zijn, opdat het stof niet kan vrijkomen. Ook zou er gekeken moeten worden naar het afzuigsysteem, omdat met het oude systeem er geen klachten waren. Volgens de oud-werknemer veranderde er vervolgens niets. Ik heb in heel die meetkamer waar het uiteindelijk om ging, heb ik totaal geen veranderingen gezien. Century liet wel nieuwe metingen uitvoeren en op basis van dat rapport was er volgens het bedrijf niets mis. Maar als zij een andere arbeidshygiënist het rapport laten beoordelen, komt daar onder andere de volgende kritiek op. Er is tekort gemeten, niet op bepaalde gevaarlijke stoffen gecontroleerd en er is een te hoge detectielimiet gehanteerd voor een gevaarlijke stof, namelijk fenol. Daardoor lijkt het alsof de waarde in orde is, maar dat blijkt dus niet zo te zijn volgens de hygiënist. Ondertussen is de oud-werknemer er klaar mee en dient een klacht in bij de arbeidsinspectie. En krijgt gelijk. De volgende overtreding is geconstateerd. Blootstelling aan polyaromatische koolwaterstoffen is nog niet beheerst. Uw klacht is gegrond bevonden. Uiteindelijk leidt dat volgens de oud-werknemer niet tot de gewenste verbeteringen. En navraag bij de arbeidsinspectie leert dat de zaken nog steeds niet op orde zijn. Er lopen nog interventies en we voeren nog herinspecties uit. En op dit moment loopt er nog een handhaving bij Century. Wat die handhaving inhoudt en hoe ernstig het is, wil de inspectie niet meedelen. Dus wil de oud-werknemer nu het volgende naar buiten brengen. Dat ze bij Century gewoon allemaal alles op de tafel vegen en mooi weerspelen. Terwijl achter het scherm deugt het gewoon niet. En dat willen ze niet, dat het in de openbaarheid komt, sowieso niet. Century zelf schrijft in een mail dat de beweringen van de oud-werknemer niet juist zijn, maar voelt niet de behoefte om via een interview te reageren. Scholengemeenschap Scalda roept slachtoffers van grensoverschrijdend gedrag op zich te melden. De school reageert daarmee op een rechtszaak waarin een 66-jarige tekenleraar door 2 oud-leerlingen wordt beschuldigd van seksueel grensoverschrijdend gedrag. Het eerste incident vond plaats in 2019, waarna de docent is ontslagen. Tijdens de rechtszaak die nu loopt blijkt dat de man ook terecht staat voor een tweede voorval. Mensen en ook ikzelf, wij zijn echt verschrikkelijk geschrokken dat dit ondanks alles wat we doen op Scalda binnen onze school heeft kunnen gebeuren. Het gedrag van de docent is natuurlijk volstrekt onacceptabel. Goed dat de slachtoffers hun verklaring hebben afgelegd, maar dan kunnen we hier ook mee verder. Met hen, maar ook met de anderen kunnen we van leren. De school doet een oproep om grensoverschrijdend gedrag te melden omdat ze een zo veilig mogelijk leerklimaat op school wil realiseren.
Kijk eens. Een officieel moment in Koudekerken waar burgemeester Rob van der Zwaag het nieuwe activiteitencentrum heeft geopend van zorgorganisatie SVRZ. De ruimte is verbouwd en een stuk groter geworden, tot vreugde van de cliënten. Het was veel kleiner, dus we moesten ook in 2 groepen eten. En af en toe een beetje schuiven met tafels en zo. En dat hoeft nu niet meer, dus dat is wel fijn. Er is ook meer ruimte voor activiteiten. Cliënten hebben nu veel meer keus en kunnen nu ook zelf veel meer hun creativiteit kwijt. En dat is prachtig om te zien. Terwijl Leonard al veel schildert, is Ludie van plan om vaker mee te doen met het programma. We zijn wel van plan om meer activiteiten te gaan doen. Ik ook dan, met bejaarden. En dat we er goed mee gebruik van gaan maken. Tot en met zondag is het volle bak in de omgeving van Hulst, want het festival Vestrock is weer begonnen. Tot en met zondag staan er grote landelijke en internationale artiesten op het podium. Een opvallende naam is de Britse band Editors, die vanavond afsluit op het hoofdpodium. Iedere editie weet Vestrock weer te verrassen met de optredende artiesten. Van lokale helden als Joe Buck uit Oostburg tot internationale acts. Dit jaar is de lijst met artiesten weer zeer gevarieerd. Ja, hoe het is. Jij was mijn type chick. Ik was jouw viezerik. Een waterval, hey, wow. Ik ga escape, I am my own caviar. Onder meer de naam van de Britse band Editors valt op. Zij sluiten vrijdagavond af in Hulst. Maar 4 jaar geleden waren ze nog een van de belangrijkste bands op Pinkpop. Ik denk qua line-up zelf, het boeken, dat het vooral steeds een beetje beter wordt. Steeds een beetje groter en dat je dan steeds een beetje net in dat hogere segment komt. Dat dat een beetje een natuurlijk beloop heeft, dat dat net iets gaver wordt. Grote artiesten die komen optreden scheppen natuurlijk wel verwachtingen voor volgend jaar. Elk jaar denken we, dit is het wel, dit is onze lat. En eigenlijk denken we elk jaar nee, we gaan hem gewoon weer wat hoger leggen. En ja, dat blijft dat toch kriebelen om het net elke keer weer wat mooier te maken. Ja, in Hulst op het festivalterrein staat verslaggever Remy Oppeneer. Remy, ja, de lat iedere keer wat hoger. Hoeveel mensen trekt Vestrock eigenlijk inmiddels? 10.000 per dag in totaal, dat is het maximale aantal. Dat over 3 dagen, dat is 30.000. Een behoorlijk aantal daarvan is al binnen. Je ziet het achter me nu een klein beetje leeglopen. Dat is omdat de artiest op het hoofdpodium net gestopt is en het feest verder gaat in de tent hierachter. Ja, Vestrock wil dus nog groeien. Zijn er mogelijkheden voor? Ja, dat is heel lastig. De vraag is, wil ik qua line-up, dus qua optredende artiesten wel groeien, maar of het kan. Ze zitten op een hele bijzondere locatie. Midden in Hulst en op de oude Buitenvest. Dat is een soort eilandje eigenlijk midden in Hulst. Ja, en dan zit je gewoon aan een bepaald maximaal aantal bezoekers die je kan hebben. Dus ja, als je op dat gebied wil groeien, zal dat heel lastig zijn. Of je moet verhuizen. En dat willen ze ook niet, want dit geeft wel een hele bijzondere sfeer hier. Ja, er werd al gezegd, hè, er staan een aantal hele grote bands ook op het podium. Editors, hè, dat zegt misschien toch niet iedereen iets. Maar ja, dus behoorlijk populair. Ja, absoluut. Editors die waren 4 jaar geleden nog afsluiten van een dag op Pinkpop bijvoorbeeld. Dat is heel groot. En ja, rapper Frenna, ook misschien niet iets dat iedereen zegt, maar het is de meest gestreamde artiest van Nederland. Die heeft meer dan 1 miljard streams gescoord de afgelopen jaren. Ja, en die worden toch ook getrokken door die bijzondere sfeer die op Vestrock heerst. En dat zie je ook wel aan de mensen hier. We zullen eens even vragen. Meneer, mag ik u even storen? Kunt u eens uitleggen wat er nou zo bijzonder is hier aan die sfeer op Vestrock? Nou, als eerste natuurlijk dat het gewoon een gigantisch prettig weer is. Dat is alvast leuk, laten we dat zeggen. Maar het is een gigantisch goede bezetting. En ik vind nog steeds erg leuk dat het buiten de Randstad is. Dat we hier zo, in Zeeuws-Vlaanderen, een van de betere festivals van Nederland te pakken hebben, zeg maar. Kijk, een van de betere festivals van Nederland. Zijn mooie uitspraken, ja, mooi lokaal festival. De komende 3 dagen dus nog groot feest hier in Hulst. Remy Oppeneer, dankjewel. Het was vandaag een overwegend zonnige dag, waarbij het op sommige plekken in Zeeland 24 graden werd. Maar aan het eind van de middag kwam de eerste bewolking al opzetten. En die bewolking neemt morgen toe. Al zijn er dan ook nog zonnige periodes, maar met Pinksteren helaas kans op regen- en onweersbuien. Ja, en dan nog ander nieuws. In Wissekerken zijn gisteravond 3 wallabies losgebroken. De diertjes doen toch een beetje denken aan kangoeroes. Die liepen door het dorp en dat leverde veel verbaasde blikken op.
2 konden vanochtend de weg al terugvinden naar huis, maar die derde die was nog lange tijd spoorloos. Hier op de Dorpsdijk is die als laatst gespot, de vermiste walibi. Gisteravond ontsnapten namelijk 3 walibi's hier in Wissekerke. 2 zijn er inmiddels terug, maar eentje hopt er hier nog in het dorp rond. En wij gaan hem zoeken. Hebben jullie onderweg toevallig een walibi gespot? Nee, we hebben het vanmorgen op de radio gehoord, maar ons is niks opgevallen. Het verhaal van de vermiste walibi is wel bekend in het dorp. We krijgen namelijk verschillende filmpjes te zien. Maar niemand die wij spreken heeft hem ook daadwerkelijk met eigen ogen gezien. Nee, helaas. Ik kon u alleen maar in teleurstellen. Tot nu toe dus nog geen enkel spoor van de verdwenen walibi. Hier in de supermarkt heb ik wel even wat mensen gesproken en die hebben hem wel gezien. Want gisteravond zaten er dus 2 hier in deze straat. Hij schijnt dus daar in de straat te hebben rondgelopen. Oh jeetje, nou dat vind ik erg jammer dat ik hem gemist heb. Ik ben gek op beesten. Na een zoektocht van ruim een uur krijgen we een telefoontje van de eigenaresse. De walibi is terecht. Hij is zelf terug naar huis gehopt. Ik ben heel erg blij dat ze terug zijn. Het was voor u wel een spannende nacht. Ja, heel spannend. En een kort nachtje. En tot zover deze Zeeland Nu. Morgen dan ben ik weer bij u terug met een nieuwe Zeeland Nu. Dan ook met het weekoverzicht. Heel graag tot morgen dus. En alvast een heel fijn Pinksterweekend.